Binnenkort, en dat is begin mei, staat de aannemer BAM Infra met de werkzaamheden hier aan dit deelgebied. En dat betekent dat het gedeelte centrale as wordt aangelegd. Wat begint hier achter mij bij de vlaggen van het spoor. Daar komt de centrale as vandaan. En die gaat dan over de bestaande weg die hier rechts van mij te zien is, richting het werkgebied van Heijmans. En daar sluit hij aan. Daarnaast wordt dit gedeelte hier een knooppunt, een half klaverblad wordt hier aangelegd. De turbotonde die verdwijnt straks, want we willen niet een gelijkvloerse aansluiting op de centrale as hebben. En het betekent dat aan deze kant een rotonde komt met een op- en afrit richting de centrale as. Aan de oostzijde komt een rotonde met een op- en afrit. En de verbinding tussen de beide rotondes gaat ook nog onder de centrale as door. Het huidige skielerpiepke wat we zien, dat verdwijnt. En daar iets ten zuiden van, daar wordt een nieuw skielerpiepke aangelegd. En ook daar gaan de fietsers overheen. De werkzaamheden worden gefaseerd uitgevoerd. Waar gewerkt wordt, is sprake van overlast. En dat merken we hier ook bij het skielerpiepke. Als eerste wordt hier een bypass aangelegd. Dat het verkeer op het Oosteinde en het fietsverkeer wordt omgeleid, zodat het bestaande skielerpiepke gesloopt kan worden. Dan wordt de westzijde van de Provinciale weg aangelegd. En op het moment dat die klaar is, dan gaat het verkeer van de Provinciale weg af en wordt omgeleid via deze route die dan gereed is. En dan wordt de oostzijde aangelegd. Ik zie hierachter in het weiland allemaal paaltjes met van dat rood-witte lint. De paaltjes die geven een tracé aan waar de weg komt. Alleen de vlaggetjes erop die zijn te voorkomen dat vogels gaan broeden. Dus het zou zonde zijn als de aannemer straks moet starten met zijn werkzaamheden en dan gelijk niet verder mag omdat er broedende vogels zitten. Ook voor dit project geldt dat de opleverdatum 1 juli 2016 is.